Mathies Didde, 0-0 tegen Jong FC Utrecht. Dat zijn 2 verliespunten. Hoe voelt dat? Heel zuur. Ik denk als we hier vandaag 4-0 winnen, heeft niemand iets te zeggen en is iedereen happy. Maar genoeg kansen gecreëerd, 2 keer op eigen goal. Of 2 keer op 1 op 1 op hun keeper. Strafschop gemist. Afgekeurde goal. Dus het is heel zuur en dit voelt echt wel aan als 2 verloren punten. Ja. Zit het hem dan alleen in die gemiste kansen? Ja, goed, we waren misschien iets geslordiger als maandag, maar ik denk dat we er goed op zitten. Ik denk dat Jong Utrecht weinig te vertellen heeft. In de tweede helft iets meer, maar ook, omdat wij ook iets meer risico gaan pakken. Maar nee, ik vond ons eigenlijk heel goed. En Jong Utrecht had eigenlijk geen antwoord op wat wij deden. Dus ik vond ons goed en creëren genoeg kansen, maar hij wil er niet in. En dat is heel zuur. Ja. Speelde die onderbreking nog een rol? Ik denk onrechtstreeks, ja, het is gewoon heel zuur als je naar binnen moet voor een bekertje. Ik denk dat wij op dat moment, dat Utrecht het moeilijk had en dat wij toen konden gaan pushen. Dus dat is op dat moment wel zuur. Maar ik denk als wij de kleedkamer uitkwamen dat we weer onze wil konden opleggen aan Utrecht. Dus ja goed, dat moet gewoon niet gebeuren. Dat is iets wat wij niet als team niet graag hebben. Dus dat is wel jammer. Het werd zeker in die slotfase wat opportunistischer. Jij gaat mee naar voren. Toch kwamen de echte kansen niet meer. Het leek wel alsof jullie wat meer tegen jullie zelf gingen spelen. Ja, klopt. Het is misschien ja, wat je zegt, iets optimistischer. En, ja, ik ging dan naar voren en wat lange ballen spelen. Dan moet je ook wel hopen dat die bal net goed valt. En ja, die viel gewoon vandaag niet goed. En zoals ik zeg, nu is het heel jammer en het is allemaal de reacties zijn wel wat minder. Maar als je hier vandaag 4-0 wint, is iedereen blij en is iedereen gelukkig. En hebben we een geweldige wedstrijd gespeeld. Dus ja, goed, dat is gewoon zuur. Ja, jullie blijven tweede op de ranglijst, maar de rest komt dichterbij. Kijken jullie daarnaar? We kijken er wel naar, ja. We zien dit ook wel als 2 verloren punten. We weten ook wel dat we hier, zeker als je de wedstrijd bekijkt, gewoon punten hadden moeten pakken. En nu laten we ze liggen, dus dat is zuur. Ja.